Prupper wordt gevonden en moet scoren en doet het ook. Prupper dan, Prupper, ja! Hij doet het! Dit weggedraaid, Prupper! En het doelpunt voor PSV, schitterende goal. En een zo schitterende, subtiele voetbeweging van Prupper. Pracht van een goal. Geen buitenspel. Van daarachter was nog Flederis en dan kan het nu uitgespeeld worden en de 1-0 is daar al. Dat is een rapper. Davy Prupper, het is de derde minuut en het staat 1-0. Voorzet Guardado. Oh, hier de kans voor Prupper en dat is raak. De misser van Robin Prupper. En Davy scoort. En PSV dus razendsnel op voorsprong. Al in de derde minuut is het raak. Voorzet van Andres Guardado. En via de stuit is het blijkbaar erg lastig voor Robin Prupper. Zijn broer profiteert. En zet PSV dus op voorsprong. Weer Guardado. Net geen goede beurt van Valier. Die komt er nu niet aan. Die komt er niet aan. En het is via Prupper 1-1. Locadia, Prupper. Willems aan de buitenkant. Goed weggedraaid. Prupper! En het doelpunt voor PSV. Schitterende goal. Davy Prupper. Weer een doelpunt voor hem. Is het wegdraaien van Prupper van grote schoonheid. Want hij heeft hem meteen goed klaar liggen. Locadia. Prupper. Oh, verdekt geschoten. En dus is er voor Julius eigenlijk geen reageren aan. Omdat hij de bal pas zo laat ziet. Komt Prupper hier de bal bezit. Keurig de hoek. Gevonden. Maar ook geen mogelijkheid voor Julius om de bal goed te zien. Olivier laat hem lopen. Prupper. Prupper. Ja! Wat een mooie goal zeg. Mooie goal. En een vroege voorsprong voor PSV. Brunet. Het lijkt nu wachten op veel doelpunten. Uit stand geschoten, Prupper. Zo zeg. 4-0. Guardado. Daar komt de Prupper met een geweldig loopvermogen en 2-0. Jawel. Ja, mooi uitgespeeld. Prachtig uitgespeeld. Guardado. Met een juweel van de paas en natuurlijk die loopactie van Prupper. Maar ja, daar kennen we van, die goede controle en knap afgemaakt. Een schitterende 2-0. Moreno, De Jong, nee. Bergwijn ook niet. Prupper dan, Prupper, ja! Hij doet het! PSV doet het! Wat een poel! De pool des doods is het geworden, die pool B. Maar PSV gaat overleven. Wat een mooie goal van Prupper. En Eindhoven is al zo vaak ontploft de laatste tijd. Maar hier met deze droge knal van Prupper. Dit is een avond die Guus Meeuwis zou beschrijven als groot, maar dan wel met een zachte G. Van Ginkel. Prachtige trap van Ginkel. Schitterend weggelegd aan de rechterkant. Mooie aanval van PSV. Wat een beauty van een goal. Schitterend gespeeld door de Eindhovenaren. En na 51 minuten, krap 51 minuten, leidt de ploeg van Cocu met 0-2. De crosspaas van Ginkel mag er zijn. De voorzet is bekeken. En een zo schitterende, subtiele voetbeweging van Prupper.
pracht van een goal. Een van de mooiste goals van PSV in deze competitie.